Ik ben bezig met het laatste werk aan een nieuw album. Waarschijnlijk komt er voor de zomer nog een heel vrolijk liedje uit. En na de vakantie komt het album uit. Je zegt met nadruk verder komt een heel vrolijk liedje uit. Is dan de rest van het album zo pittig dat we er bijna een touw moeten pakken? Nou, ik bedoel eigenlijk meer een zomersliedje. Een vrolijk zomersliedje waarin je echt de zomer voelt. Dus nee, de rest is mooi. En gaat veel over de liefde. Het is romantisch. En het is echt mooie muziek. Als we kijken naar je vorige album en dit album, daar heeft misschien wel 10 jaar tussen gezeten. Zo'n lange tussenpoze gaat er nu niet tussen zitten? Nou, ik hoop het niet. Ik ben nu alweer druk aan het schrijven voor het volgende project. En de laatste hand wordt gelegd aan het nieuwe album. Moet nog gemixt worden. En dan is het klaar. Is het ook fijn dat jouw partner nu gewoon wat in de teksten kan doen? Ik bedoel dat je gewoon samen bezig kan zijn met muziek? Ja, dat is wel heel erg grappig. Ja. Dat hadden we van tevoren ook niet zelf zo gedacht. Maar op een gegeven moment zijn we gewoon gaan zitten samen. En zij had sowieso die tekst voor Ik wil met jou al zo goed als klaar. Want zij had ooit een keer een heel mooi gedicht geschreven over mij. En dat heeft zij zo bewerkt dat het precies lekker liep met de muziek. Ja, we hebben meerdere dingen samengeschreven. Ja, dat is heel erg grappig dat dat opeens zo is ontstaan. En heel erg leuk ook. Dat je samen iets maakt wat er niet was. En het wordt opeens iets heel moois, iets creatiefs doen. Ja, dat is heel gaaf. Ook misschien zangcarrière ambities? Ze zegt dat ze niet kan zingen, maar ik weet dat ze wel toon kan houden. Dus, maar echt ambities in die richting heeft ze niet, nee. Deze single, daar gaan we voorlopig van genieten. Dan tegen de zomer een nieuwe single. En het album, wanneer ongeveer? Ik denk in september. Ja, als alles goed gaat in september.